Beste aanwezigen, heel erg aandacht voor Zaterharmonie hoe de oude mensen, de eerlijners, hoe 1982. Ik heb nog gevraagd, wij waren toen prins, maar dat wisten ze niet. Ik zelf moet ook even het antwoord gaan bieden. Maar het muzikale woord is de komende 22 minuten voor Zaterharmonie, de eerlijners. En zo wie gezegd, ze zoeken nog leren. Dus stil de instrumenten, daar zit direct hoe ze nog behoefte aan hebben. Het muzikale woord aan Zaterharmonie, de eerlijners. De prins van 1982 wordt Sjoerd Mulder trouwens, voor degenen die het wil weten. Prins Sjoerd de eerste woord.